Jerome Gelissen, oftewel Mr. Loco Loco, zijn bijnaam heet te danken aan die gigantische hit Loco Loco, wie kent hem niet. Jerome Gelissen heeft een rieke geschiedenis in de showbiz in Maastricht. Van boyband tot soloartiest, hij heeft alles al metgemaakt. We zijn erg benieuwd wie er zich voorbereidt op optredens en wie er met alle druk om gaat. We gaan vandaag Maastricht op de kop zetten en dat doen we samen met Mr. Loco Loco, Jerome Gelissen. Bezoekje brengen, wie is het echt? Zijn ze leuk of toch een beetje vrij? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de week op. Yes, en 2 jaar geleden waren we al bij de Bel Air. Jerome Gelissen woont hij. We gaan ons loeren of wat toe is, dus dat hebben we natuurlijk wel afgesproken, dus er is toe is. En we gaan vandaag met de enige echte Mr. Loco Loco. Met Jerome Gelissen. Jerome Gelissen, hoi. Hallo. Hey, we komen een dag met dich met, vind je dat goed? Och, wat chic om te huren. Ik ga nu open doen. Ja, is goed. Ik kom naar boven, hè? Ja. Hoi, hoi. Ik zal even een belletje nemen. Ik zie Nemes. Ja. Ik wou net zeggen, dat ik denk de camera zit erop. Oh, een grapje. Vandaag moeten we wel op een speciale manier weer binnenkomen. We zien dat weer, Jerome. Het is een tijd geleden, want misschien weten de lijn, maar we zijn al een keer ieder op pad geweest, hè, voor 3 afleveringen gemaakt. Ja. Dat was gezellig, hè? Met Jerome Gelissen on tour, dat was heel gezellig, door Zuid-Limburg. Ja, en zo zien we dus nu ook weer aan doen, met 5 carnavalsartiesten. En die bestaan er een van. Wat gaan we vandaag doen? Leg eens uit tegen de lijn, wat gaan we doen? We gaan vandaag 2 optredens doen. Ik ga eerst naar de dameszitting in Ulestraat. Ja. Daar wordt het heel gezellig. En dan gaan we naar Maastricht. En dan gaan we naar de Maastrichtse verkennersband, naar de Indoor Rommelmarkt. Ja. Zo Jerome, dit is een auto. Dat is de auto, yes. Maar ik zie al, het heeft gevroren vannacht, dus we moeten toch even gaan kratsen, anders kunnen we niet fatsoenlijk wegrijden. Dus eens even loeren hoe de kratsel ik. Heb ze wel een krats, hè? Daar ben ik benieuwd naar. Eens kijken. Nee, we hebben geen kratser in liggen. Begin er goed, dat moest je niet veel rijden, Jerome. Ja, ik wist ook niet dat het vandaag zo heel zou gaan vreren. Ja, ik vind jij. Hey, met komen helpen. Ja, ik kom sowieso met helpen. Ik moet even de route. Even geduld. Als stap zich in de auto en zet de deur op slot. Och, heel apart. Als je een kratser hebt met de hand zuiver maken. Dat zijn er bezig. Zou heel fijn zien. Oh, ja, dankjewel. Ja. Ja. Zo, we hebben een kratser gevonden. Ah, oké. Rijdt ze deze alle optredens zelf rijden? Dat doet dat wel. Het kan zien dat met vastelavond een chauffeur metgeeft, maar dat moet nog even loeren. Oké. Maar Jerome, wie bereidt zich nu zo op zo'n optreden voor? Wie gaat dat? Hoe moet je dat voorstellen? Zet stoers en dan pak ze USB-sticks, gaan de gas goed of wie? Dat klopt, ja. En ik heb een liedjeslijst, die heb ik klaar. Ik heb meestal een vaste liedjeslijst die ik overal zing. Ja. En in het carnavalseizoen is dat iets aangepast met vastelavondsliedjes. Ja. En als de lui verzoekjes willen huren, dan kan dat ook. En als er nog tijd over is, dan doen we het touwgiften. En zo zing ik dan een half uur vol. Oké. Dan ga ik lui amuseren. Ja, want het gaat voor die echt om gewoon voor zichzelf een leuke middag te hebben of een leuke avond. En natuurlijk de lui, hè? Het publiek is het belangrijkste voor je, of niet? Ja, zeker. Het publiek is heel belangrijk. Wie belangrijk? Kan je dat uitleggen? Wie belangrijk? Ja, ze kunnen zich maken. Of ze kunnen bijvoorbeeld zeggen op een gegeven moment, ja, maar die hebben van nu wel genoeg gezien. Ja. Dus en dan hebben ze minder optredens. Maar ja, omdat ik blijkbaar leuke liedjes heb die goed in het gehuur liggen bij de lui, ben ik nog steeds populair. Ja, daar ben ik het publiek erg dankbaar voor. Oké. Ja, want even populair gesproken, de best populair, hè? Ik ben populair, ja. En dat heb ik mede te danken aan het liedje natuurlijk Loco Loco. En aan die partyhit wat er nu is uitgekomen, There is only one Loco Loco. Ja, want wie kan ze uitleggen wie populair tot zijn Maastricht is? Wie moet ik me daarvoor, ja, als ik dit niet zou kennen?
Wie kunt ze dat dan aan mij duidelijk maken? Wie erg tot dat leeft? Jerome Gillissen. Nou, tegenwoordig, als ze tegen de meeste lui zegt wat een beetje verstand hebben van de dialectmuziek en de zegt Loco Loco, dan zeggen ze meteen Jerome Gillissen. Ja. En ja, dat is datgene hoe iedereen aan mij denkt natuurlijk. Andere dingen en mijn feestrepertoire niet te vergeten. Ja. Hij is gewoon klaar ervoor. Ik ben helemaal klaar ervoor. Ja, de koffie is goed gevuld. Zinderen, wie is de motivatie op dit moment? Zinderen, we gaan dadelijk een feestje bouwen. De vrouwen hebben goed zin. Ze hebben goed gedronken, hadden begrepen. Dus ik laat me verrassen wat dadelijk gaat gebeuren. Ja, kom, let's go. Wie bereidt zich eigenlijk voor op zijn optreden? Hebben ze nog dingen wat ze voor een optreden des bijgeloven of zo? Nee, ik heb mijn materiaal bij me, mijn USB en dergelijke. Ik hoef me niet om te kleden, de kleedkamer ben niet nodig. Dus ik wacht eigenlijk gewoon totdat ik mijn show kan geven. Ja. En hebben ze een heel klein beetje kriebeltjes voor het zomer? Soms wel, nu valt er nog een beetje met. Maar als ze bij zijn zingen, dan zien de zenuwen weg. Heel veel succes. Dankjewel. Dit was allemaal weer, hè? Ja, dit was de dameszitting. En Ulestraten, het is heel goed bevallen. Dat zag ze wel onder vrouwen. Ja, iedereen de leuk met daar. Ja, hartstikke leuke sfeer. En meteen Polonaise, hè, dat is echt ongelooflijk. Gelukkig wel, tegen ze goed met. Ja, en dat daar niet het vuur, hè. En wat is nu de planning? Gewoon even gaan drinken? We gaan even gaan drinken, we hebben even gaan rust. En daarna gaan we naar Maastricht naar het volgende optreden. Zo, want veel hebben we wel doos gekregen, die ga? Ik ook, ik wil even een pilsje drinken. Zo is erom. Daar zien we Malberg. Wat is hij te doen? Hij is de indoor rommelmarkt van de Maastrichtse verkennersband. Okay. Gezellig, het klinkt gezellig. Is het niet mogelijk om eerst op een dameszitting te gaan boe iedereen al genoeg gedronken heeft en dan op naar een rommelmarkt te gaan? Is dat niet mogelijk? Ja, dat is een hele aparte sfeer. Dat is wel mogelijk. Omdat hij weet dat ze niet volledig een Polonaise krijgt. Maar dat maakt de pret niet druk. We zien in Maastricht. En Maastricht en hier wat in Maastricht zingen. Ja, ik ga er een feestje van maken. Goed zo. Wie laat me ervoor op? Het is nu 7 minuten voor 4. Wie laat me op? 4 uur moeten we beginnen. 4 uur. Dus we gaan meteen naar binnen en dan is het, als het goed is, Genk on the gang. Bestiegende herder die verlevens op zijn geit. Kom uit de kas. Die kan staan wel lachen, maar misschien tot dat besteedt. Kom uit de kas. Bestiegende boer, maar zit er liever op kantoor. Kom uit de kas. Stop toch met die flauwekul en kom uit de kas. Dat is Rom, dat is even pauze nu, hè? Ik heb even pauze, dat moest nee, dat weet ik. Rom, we zijn nu klaar, hè? Of ja, dat is even pauze, we zijn nu klaar. Ik wil je heel erg bedanken voor vandaag, het was echt superleuk. Ik vond het chique weer om te maken met werken. En de kieker kan weer genieten als dadelijk de soep klaar is van
de muzikale avonturen van Mr. Loco Loco, Jerome Gielissen. Ja, want het was muzikale, het was een avontuur. Ja, dat is altijd bij die altijd gaat anders, hè? Er werd zoiets wat van tevoren gaat gebeuren. Het was leuk, het is altijd anders en iedereen kan gewoon genieten. Ik zeg hartstikke bedankt voor ziens en tot de volgende keer weer. Ik ga weer terug. Hoi hoi. Bezoekje brengen, wees het echt. Zijn ze leuk of toch een beetje vreemd? Houdt hij van friet of toch van sop? We gaan het zien, hey in de week op.